Iedereen van harte welkom op deze Sinterklaasmiddag. We hebben 71 lotjes uitgedeeld en we verwachten vanmiddag nog één persoon. We moeten helaas één afmelding hebben gehad. Theo van den Heuvel, die was vanwege de drukke werkzaamheden was die vanmiddag verhinderd om hier aanwezig te zijn. Daar hebben we natuurlijk alle begrip voor. Welkom, blij dat jullie gehoor gegeven hebben aan de uitnodiging met zoveel. En we hopen dat jullie ook een fijne middag mogen hebben. Ik wil ook toch even stilstaan bij diegenen die er vanmiddag niet kunnen zijn vanwege ziekte. Die wensen we het allerbeste toe en hopen voor zover dat mogelijk is een volgende keer te ontmoeten. En vandaag, deze Sinterklaasmiddag, zullen we vermaakt worden door een wel heel bijzonder gezelschap. En die zijn al vanaf 12 uur bezig geweest met het inregelen van het muziek, het geluid, het oefenen. Dus dat belooft heel wat te worden. Goedemiddag, dames en heren. Van harte welkom. Vanmiddag treedt voor u op de muziek- en cabaretgroep Tinus van Toen. We zijn hier te gast bij KBO S in gemeenschapshuis De S. We gaan proberen uw gezellige middag te bezorgen met prachtige muzikale klanken uit al deze instrumenten hier. U kunt luisteren en ook meezingen met mooie liedjes die u ongetwijfeld zult herkennen. En we hebben twee sketches om u aan het lachen te maken. Straks, na afloop, willen we alleen nog maar blije gezichten zien. Ga er maar eens goed voor zitten. Wij hebben er zin in. Luister, kijk en geniet van de Tinus van Toen.
Sinterklaas, we zijn blij dat u dankzij uw TomTom de S zo snel gevonden hebt. We zijn hier met 71 mensen begonnen. Er zijn er tijdens het eerste gedeelte nog 2 personen bijgekomen. Er zijn dus 73 en er was nog een bericht van een verhindering van de heer Van de Heuvel die niet kon komen. Anders hadden we hier met 74 mensen gezeten. Welkom. Ik zou zeggen, Sinterklaas, neemt u plaats, want u bent al veel ouder dan wij met z'n allen tezamen. We hebben een wat breder stoeltje uitgekozen. Gaat u rustig zitten, hij is stevig. Nou ja, hij is stevig. Genoeg ook. Misschien zullen jullie afvragen, wordt er niet gestrooid in verband met de bezuinigingen? Zal tijdens de gladheidsbestrijding ook minder gestrooid worden. En we hebben dat overgenomen, zodat we ook vandaag niet gestrooid wordt. Bovendien, wij moeten het allemaal nog opruimen. En die strooien meestal in een of andere hoek. En dan kunnen wij straks maar zoeken welke hoek dat was. Dus dat is de reden waarom er vandaag niet gestrooid wordt, Sinterklaas. Dat zal u op meerdere plaatsen waarschijnlijk ook wel meemaken. Ik zou graag nu het woord aan u willen geven. Misschien hebt u nog iets wijze dingen te vertellen. Dat zijn altijd wijze dingen, maar bijzondere dingen die hier voor de mensen uit S, van de KBO uit S, ook van belang zijn. Sinterklaas, het woord is aan u. Goedemiddag allemaal. Ik ben blij dat ik er weer ben bij de bijeenkomst van het KBO. De KBO moet ik zeggen. Hè. Het is niet het, maar de. Van de KBO. In S. S. CH. Is me. Ja, ja, CH. Ja. Ik had er niet op vooruit wat de voorzitter betreft. In ieder geval wat het op tijd weten te zwijgen betreft. Brabant geveranderd, je zit niet krek als toen. De boer zijn dagelijks werk nog met kar en pet moest doen. Er worden toen nogal verwets gemest. Want onze lieve heer die in de rest. Maar des geweest, dat zijn we kwijt. We hebben al lang geen boord meer aan, of een bozeloen. We hoeven ook geen galgen meer aan ons boks te doen. De boffer met de looi van het kabinet. De kerkgang is geweer een kleine het. Des geweest, des heb ik kwijt. In het begin zeker, de nummers die wij doen, die zullen jullie allemaal wel herkennen. Heb ik te veel gezegd? Nee. We zijn allemaal wel herkenbaar. De ene misschien iets meer dan de ander, maar het is allemaal uit onze tijd, want wij zijn van dezelfde leeftijdsgroep. Hè? De jongste die hier op het podium zit is 63 en de oudste 83. Kijk. Kijk. Ja, ja. Muziek blijft je jong bij. En muziek blijft je jong bij, zegt Jan, daar heeft hij gelijk in. Blijven zingen en mee blijven doen. We hebben er eentje van Frank en Mirella, zei ik al, en dat is San Juan. Oh,
Maar er is een stuk nostalgie verloren met het afsluiten van de Zuiderzee. En als een kleinkind nou een foto op de zolder vindt en die aan zijn opa laat zien, dan komen er een heleboel herinneringen. En ik hoor het hiervoor al, de Zuiderzeeballade. Ik was dat prentje jaren kwijt. Ik heb nu weer een heel klein stukje van die goeie oude tijd. Daar is het water, daar is je hand, waar je altijd horen kon. We gaan aan boord, de voerman laat er. Maak wat tijd voor me vrij, maak wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan jouw land. Alleen jij maakt me blij, alleen jij maakt me blij. Heb je even voor mij, heb je even voor mij. Maak wat tijd voor me vrij, maak wat tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik word op die zoek. Nou, dan zijn we eraan toe. Het dak kan eraf met de Zeemansmedley. Aan het strand stil en verlaten, bij het glimmen van de maan, ziet men daar van weemoed aangedaan. Liefst die groentje kan verlaten, morgen ga ik weer naar zee. En dan droom ik als ik thuis kom, hier op Hollands stille zee. We hebben geweldig genoten van jullie optreden. Ik had wat dingen opgeschreven en soms wordt het gras voor je voeten weggemaaid. Ik had wel opgeschreven dat op het eerste rij 7 hele sympathieke dames, geweldige manier, op hun mandolin zaten muziek te maken. Dat daar ook nog harmonica mensen bezig waren. Mondharmonica. 2 zangers, 2 zangeressen.
een gitariste, een toetsenist, plus accordeonist en een spreekstalmeester. Met daarachter ook nog een geluidsman en wat ondersteunende mensen. En nog iemand die ook nog als griffier optrad tijdens de rechtbank. Dat had ik eigenlijk willen vertellen om jullie te bedanken. Nou, dat kan ik gewoon weggooien natuurlijk. Maar er stond nog iets meer op. Geweldig zoals jullie als onderafdeling of afdeling of een activiteit van de KBO van Nieuwland voor ons hier ons jullie optreden verzorgd hebben en hoe wij van jullie hebben kunnen genieten. Ik wil nogmaals jullie danken en dat we ondersteund willen zien door een geweldig applaus van onze mensen hier. Dankjewel. APPLAUS